Er is bij gewoon buurtbewoners en politici in Dokkum zwarg hoe de komst van 12 minderjarige vluchtelingen naar een pand in de Keppelstraat in Dokkum. Dat is eerst blikken bij een inreunion van belutsenden in de Iersherberg, dat de passen net welkom wie. Maar ook die blikken dat er misschien nog wel volle meer nood is hoe de oerles die de eigen jeugdweekends veroorzaakt. Ik ben eigenlijk best wel schrokken van wat er eigenlijk Bart sneunen Jan en waar filmpjes zien en foto's zien. En dat leidt hem toch echt wel onder jongeren van uzelf, van uw eigen gemeente of omringende gemeente die dat al hier veroorzaken. En als de jeugd van Dokkum de weekends in de lette oekers zelfs gebied krijgt van de jonge vluchtelingen, dan had het FNP zo zijn twijfels. Er werd door de buurt ook zijn van ja, die zwarme tent die dat zien zet, werd de statushouders dan komen zoeken. Ja, daar is het gewoon s'nachts in een brak ellende. Alle pizzadozen lezen overal. Alles wordt besmeurd bij ondernemers in vensterbanken en neem maar op. Auto's wordt besmeurd. Ja, en stel nou dat je daar 12 statushouders zien zetten en mensen, ja, met alle respect, om 3 uur s'nachts ben je meestal net zo fris mee bij de hollen. Ja, dan kunnen we dat wel eens versterken en net in positieve zin dan denken we, wordt er toch. Vorige week kwam in het nieuws dat de jonge vluchtelingen tussen de 15 en roegwij 20 jaar van juni al in Dokkum huisvesten worden. Toen zit Joen met de Rie van de Matheus-Friesland er al een klap op jaan. Dat gaat voor skate politieke partijen te rap. Maar je hebt dat het eigenlijk midden vorig jaar al bekend was. Nou, we gaan natuurlijk vragen om daar wat actiever in te informeren. Ja, dit vinden we eigenlijk let. Het rendelleven, het fysiek leven. Wij zijn van wel op één moment waar wij de RIA en de omwenning infirmiërie, dat hebben we vorige week gedaan. En dan deze week dan ik voor het dagelijks zien van hoe hingen de vlaggen erbij. En dat is wat er nou op dit site gebeurt. Goed, dan gaan meeste dingen op voorhand al combineren. Is dat de jochte? Dat is net de jochte, maar het kan wel eens de realiteit wijzen. En ja, mensen ben je toch heel realistisch en ze zijn ook heel realistisch in de opvang. Van, wij willen dat wel, maar op dit stuit spelen er hele oorzaken en neem dat ekkers mee. Het gaat om de opvang van minderjarige statushouders, jongens en famkes uit landen als Syrië, Eritrea en Jemen. Voor langere tijd, maar voor hoe lang is net duidelijk. Toch is buurtbewoner Patrick wel wijzer worden. Bijvoorbeeld dat er 24/7 toezicht is. Dat was niet in de brief vermeld die de buurtbewoners ook kregen. Dus op zich was het wel heel interessant om ook meer informatie te krijgen van hoe de jongeren gaan leven. En ook wat voor toezicht daarbij zal zijn. Het verziek komt bij het Niedoswij, een landelijke organisatie die het hem dwaande houdt met de opvang en bescherming van minderjarige vluchtelingen. Ze willen niet voor uw camera zitten, maar jou oer een paar weken al of net definitief green licht voor de opvang. Het FNP had twijfels. Het kan wel eens een zware dobber worden, denk ik, als het er komt. Ja, ze belustert deze hele jongen.